special break voor jullie. En ja, het is een beetje laat, maar toch. Het is niet te laat. Volgens mij, nu moet de break uitkomen. Oké. Het is de dans tussen Saturn and the dragons. Now, in the cosmos, in the universe, the stars, and all that is happening beyond the skies, beyond us, there is it is affecting us on this planet. Now, vanaf 21 september, this is eigenlijk begonnen, oké? En wat gebeurt is dat de planet Saturnus zit to slay the dragon, okay? Now, Saturnus is discipline. Wie is on the Saturn gerule is de steenbok, okay? Dus whatever the issue is en de situatie, dat jullie steenbok moet hier even doorbijten, vanwege doordat je probeert en omtrek dingen in balance om te brengen. De steenbok, de stier, omdat we hebben Saturn, Mercury en Venus. Saturn is the planet of discipline. En wat gebeurt nou is dat Saturn brengt a deceptiveness in the light, okay? Omdat Saturn vet with the beast. The beast is the deceptiveness van situatie, de schaduw van issues en situatie. En Saturn brengt this naar de licht, okay? En wat gebeurt hier is dat heel veel steenbok mensen heeft issues dat moeten resolve. En deze zijn karmatic issues, oké? Dus alles wat gebeurt in de cosmos vanaf nu tot 5 oktober. En Mercury is in retrograde. Dat betekent dat daar kan de shift van de koers van de harde waar vulkanen om rare issues dat komt op tussen deze tijd. Het is ook wanneer deceptive information over institutie, organisatie gaat uitkomen, omdat Venus komt op. En Venus met Saturn is about, Saturn is eind van negative deceptiveness en bringing discipline, positive energy terug op de aarde in een zeer, zeer positieve manier, oké? Dus als je bent aan het uitflashen van, want het is over de licht, de uitbraak van de licht. En dit is de situatie en issue dat gespeeld met situatie en organisatie. Want heel veel organisaties worden onder de licht geplaatst vanwege doordat deceptiveness komt boven water wat is gespeeld. Dus tussen nu en oktober 5 zie je dat soort van ding. Mijn advies voor de steenbok mensen, back off. Just stand back. Omdat ik zie, doordat Saturn en de dragon is in alignment van effectpartij. Hou off. Probeer even issue situatie in een good positive manier of alignment vanwege doordat. Als je bent een positive Capricorn, spirituality wordt wakker geworden. Je gaat even snappen positive en negative issues van situatie. Als je bent een negative steenbok, dan gebruik je de zware van communicatie om door te snijden, om discipline, om de licht om te laten zien, om deceptive situatie. Dus, en dat zeg ik tegen mensen altijd, want mensen zouden zeggen, ja, maar je hebt gezegd dit en je hebt gezegd dat. Het hangt vanaf hoe vibrate je. Ben je positief mensen? Ben je eerlijk oprecht mensen? Als je bent geen eerlijk oprecht mensen, this energy gaat je pakken. Bam! Okay? And so it says, wake up. Je weet het toch? Weet je, dat soort situatie. Dan hebben wij, en geloof me, dames en heren, met Saturn en de dragon aan het vechten.
iedereen voelt dit. As Saturn is in je birth chart op momenten en waar Saturn is in je birth chart, krijg je dat om te voelen, omdat je krijgt dit situatie met mensen, organisatie, dat soort van ding, op de workfloor, in je leven, in je family. Dus sta stevig in je schoenen tot oktober 5. Maar tot je verjaardag, jullie Steenbok, pep, pep, pep. Dus je mag kiezen nou. Het is zoiets als de universe gaat zeggen, je weet hoe het gaat, je moet er nou gaan kiezen. Maak je beslissing omdat, wakker worden. Oké, dus we hebben Mercury. Wat is Mercury? Mercury is communicatie, oké? Mercury is communicatie. Mercury is good. Mercury helpt je om ideeën op een goede pad. Het is zoiets als de groene lucht met Mercury. Maar Mercury steun de tweeling en de maakmensen, oké? En daarom, tweeling en maakmensen kunnen in alignment met relatie. Nou, wat gebeurt hier is dat Mercury komt in en het is over communicatie. Dus heel veel informatie kan uitkomen. En dit kan hebben mee te maken met tweelingmensen, weet je, dat soort van energy, dat soort van situatie. Dus je moet jezelf even bekijken wat precies speelt. De tweelingmensen gaat deze energie voelen, is krachtig, balance jezelf uit. Je bent tweeling, dus je moet jezelf uitbalancen. Het gaat een shift of energy. Jullie tweeling gaat het echt voelen. Sommige van jullie, het kan je laten in depressieve staat. Maar je komt daar best wel uit. De maakmensen, het is een tijd waar de shift of energy gaat. Bam! En dan je open up in je spiritualiteit. Oké? So je gaat echt inkloppen en dan je spirituality wordt geopend. Wat is dat? Je wordt enlightenment. Now, the veil of illusion is, nou zie je. Nou zag je dingen dat je had niet gezien. Oké? Dus maak mensen, het is een tijd waar spirituality komt op voor jullie. De twee belangrijke datum, 28 en 29 september. Dames en heren, de weegschaal full moon komt binnen. 28. Nou, dat is zo goed. En voor de weegschaal mensen, het is een prachtige dag. Als je gaat iets doen, whatever je gaat doen, gaat best wel succes. Maar als je iets negatiefs gedaan, bam! Oké? Wees voorzichtig, dames en heren. Ga even de full moon lezen. Ga even bekijken. En dan gaan we even kijken naar Venus. Dus, de hele situatie dat is gebeurd is dat de energie van Venus, Saturn moet discipline even terugbrengt in de energie van de harde. En dan Venus, de planet of liefde, gaat best wel binnenkomen. Wat zit aan de Venus? De stiermensen, organisatie, institutie en dat soort van ding. En nou, wat gebeurt is dat Saturn komt om deceptieve situatie, deceptieve dingen te wegwerken. En doordat komt in en komt op liefde. Waar organisatie vol gewoon in de mut. En dan komt positive alignment van energy op. En dit is zo positief, zo goed, zo krachtig. Oké? Dus daar moet je realiseren dat je moet even stevig in je schoenen gaan staan ten eerste. Maar ook de weegschaal en de stiermensen gaat zoveel balance in mensenleven gaan brengen. Want weegschaal is over balance. Weegschaal is eerlijkheid, oprechte eerlijkheid. Dus als je zet die twee
Stiermensen is organisatie, institutie. Dat is de energy van Venus. En dan heb je balance. So it's balance in organisatie, institutie. Dat komt nou. En Saturn brengt discipline terug. Want Saturn laat de deceptiveness in organisatie even gaan omplooien. Oké? Dus dat is wat het is voor. Dus dames en heren, ja, van nu tot en met oktober 5, daar is dus zoveel energy situatie dat gaat even spelen. En je moet best wel hier klaar voor, dames en heren. En daarom is deze video opgesteld vanwege Stoordot. Ik heb het gezien aankomen en iedereen wil, maar de energy is echt. En ik ben door mijn gegaan in augustus, omdat iedereen vibrate, want het hangt vanaf je birth card, dames en heren. En daarom, wanneer je luistert naar een lezen, de lezen is timeloos, oké? Mijn lezen is timeloos vanwege dat daar zijn verschillende mensen die vibrate in verschillende dimensies, verschillende timeline. En het is, mijn komt eerder, mijn stellium van dat komt eerder. En het zit nog steeds om uit te werken. En zo voor iedereen, omdat als je bent gestuurd door de planeet van Saturn, als Saturn gaat door je birth card, ga je deze energy en situatie voelen waar alles seems out to walk in je leven. Allerlei dingen. Alles is op in de lucht. Oké? Dus, ja. Het is wat, dames en heren. Maar we moeten wel realiseren en snappen dat alles wat gebeurt in de kosmos. En dit is het reden voor de fullmoon lezen van de fullmoon. De moon affect iedereen. Het maakt niet uit wie je bent. Als je bent geboren op deze planeet. De moon heeft een effect op jou. Saturn, als Saturn gaat door je leven, alles is kapot. Alles valt, alles stort in elkaar. Dit is waarom Steenbokmensen staan stevig in zijn schoenen vanwege doordat Steenbokmensen is gestuurd door Saturn. En dat is wat gebeurt. En dat is de reden waarom Steenbokmensen is soms heel stevig en die snijdt hard, maar dat is door discipline. Saturn is gedroven door discipline. En Saturn en de dragon. En de dragon, dat is het. De dragon is in de Noordnode. De dragon oog gaat in de Noordnode. Oké? En als u als een mens die doet astrologie, je weet precies wat speelt. Maar soms, we kan niet alles aan jullie even geven, omdat het creëert. En sommige mensen studeren de dingen, maar niet realiseren wat precies. Maar als je wordt zwanger op 29, 28 van deze maand, je brengt in een enlightened kind. Dat betekent dat je brengt in de master of the light of this planet. Oké, dus 28. Niet vergeten, dit is de maand voor de weegschaal full moon. Weegschaal full moon is op 28 september. En 29 is de meest powerful dag van dit jaar. 29 september. Oké, omdat dat is wanneer de opening en de krachtige energie van revelation komt binnen, waar spirituality wordt aligned with yourself, oké? Wordt aligned met wie je bent. Connect met jezelf, oké? En this is good. Dus 29 september, kijk daar naar uit. 9, 29, 29, 9. Kijk daar uit. 29 is 11. Dat betekent dat de portal wordt geopend. Dus geniet daarvan, dames en heren. Ik moet even gaan. Namaste.